Kevin is er. Yes. Dames en heren, Kevin welkom Kevin. Nannen. Hoezo nannen? Ik ben geen nannen. Dat dacht ik even. Kijk, lieve mensen, wat leuk dat jullie er weer zijn. Ik ben vandaag met Nina. Hi Nina. Hoi. Nina ziet er even iets anders uit vandaag. Ik zit hier met de lieve jonge dame genaamd Anna Nushin. Die geen paprika's lust. Toch ga ik je forceren om dit in je mond te stoppen. Ik vind het oprecht smerig. Zit je op een level waarop je dan echt mijn hele vloer gaat onderkotten? Nee. Kijk. Ga je dan een betoog houden over hoe vies paprika is? Want dan ben je heel even aan het keer dat recht. Nee, de celie toch zo. Wie kan tegen het geluid voor eten? Ik niet. Net zo groot als mijn hoofd. Zo. Maar als ik het uit wil spuren, dat het niet om, zeg maar, om het tapijt gaat. Nee, want ik vind het onrespectvol naar de paprika. Ik ga hem nu eten ook. Oké. Jij bent zeker, zeg maar, zo'n irritant iemand die dan in een hele stille ruimte ga je dit eten. Valse beschuldigingen en shit. Zeg maar, yo, what up? Of niet? Nee. Nee? Oh. Wat doe je? Ik heb gewoon een trillende mond ervan. Ja, you can do this. Nina snapt deze struggle. Struggle. Houd op pronounce English words on Dutch way. Struggle. Struggle. Wat zeg je gevoel? Je hebt het gewoon wel even door je keeltje gegeven. Ik moet wel zeggen, ik denk als ik gewoon meerdere happen zou nemen, zou het minder vies zijn. Maar? Ik vind het echt niet lekker. Als je me haat, mag ik het ook gewoon zeggen. Je hoeft niet de paprika de schuld te geven. Als je mij direct in mijn hart wil raken, kun je ook gewoon zeggen. Je bent zo licht geraakt. Oh, wat? Laatste beetje paprika naar binnen aan het werken is. Ga ik jullie vertellen wat we vandaag gaan doen. Het is weer tijd sinds 100 jaar dat ik op Tinder ga als iemand anders. Het is vandaag Anna, Monica, hey. Sophie, Nina en nu ben jij. Nina. Hou netjes 4 weken van tevoren gevraagd of ik het mocht doen. Heb ik meteen een account aangemaakt. Toen ontstond een soort van bom, explosie. RTL Boulevard begon erover. RTL Late Night. Mensen bleven maar door. Screenshots, zo van wow. Vanochtend heb ik hem weer even aangemaakt. Hij is weer volop actief. Vandaag zijn hoogstwaarschijnlijk allemaal mannen van Nederland heel erg hard bezig geweest om jou te liken of niet. En vandaag is het zover. Ik doe de typings. Maar ik vraag jou soms wel even om je goedkeuring. Is goed. Anna zit te trillen op de stoel, is niet normaal. Van die paprika spannen. Anna, 13 years old. Ja, dat vind ik heel kut. Nu hebben al die jonge gasten, heb ik in ieder geval niet meer nu. Wel, die denken juist wel, mooie rijpe oude vrouw, let's go. Ik weet een beetje hoe mannen in elkaar zitten, weet je. Dit ben dus jij, we hebben een aantal foto's van je uitgekozen. Waaronder deze mooie zwart-wit foto, waarin je heel zwoel kijkt. Mm-hmm. Je kijkt alsof je verliefd was op de cameraman. Dit ook. Dus waarom heb je allemaal zwart-wit? Nou, dan heb ik hier weer een kleur voor dit je. Dit is ook zo oud. Hoezo, je ligt gewoon in een zwembad. Sorry, hier moeten we het mee doen. Nou ja, oké. Okay. Lieve mensen, het is trouwens zo als volgt. Ik heb ooit eens een keer met Monica een video gemaakt waarin ik als haar op Tinder ging. Toen kreeg ik allemaal aanklagende mensen en zo. Je kan niemand zien. Sorry daarvoor. Het liefst laat ik iedereen aan je zien. Alleen dan krijg ik allemaal gezeik en dan kunnen jullie niet meer genieten van het filmpje. Nee, maar dat vind ik ook echt. Ik irriteer me aan de plukkie. Yo, what up met deze? Zo gaat straks jouw hoofd eruit zien op jouw video. Anna haar kanaal is straks dit. Ik ga dit doen op haar. Hij glittert droom van ieder meisje waarmaken. Straks een Anna haar hoofd eruit. Alexandro, a.k.a. Italiaanse student. Vind ik leuk. Wat doe ik nou nu? Wat is dit? Moet ik swipen of is dit Dit is nope, dit is like. Ja, ik geef hem een like. Echt waar? Ja. Hij is 7 jaar match. Oh, ik heb een match! Oh! Mijn eerste like en mijn eerste match. Wat is dit voor goddelijke surferboy of zo? Jij komt op straat, je ziet een mooie man. Stel dat je single was geweest. Ik denk, joh, deze man ga ik grijpen. Oh, ik ben echt heel wat zeg je dan? Ik zeg helemaal niks. Dus ik weet niet, wat zeg je nu? Nee. Comedy heet dat. Veel te hoog gegrepen. Ben je voor de two guy, 27 jaar. Nee. Patrick. Nee. Maar hij heeft je gesuperlike. Wat is een superlike? Deze Calvin Klein motherfucker wat heeft dat iemand, zeg maar, dusdanig hard op je like, dat hij wil dat jij dat ziet. Oké, okay, let's go. Ja? Ik heb weer een match. Hij had je gesuperlike. Dat is het hele idee. Wat zeg je tegen Patrick? Bedankt voor mijn super like. Ik heb nu de eerste stap gezet. Alex. Nee. Ernst. En Boebo. Ja, die is van mijn leeftijd, dus 31. Ik zeg ja. Besef je wel even dat Ernst jou niet heeft geliked? Heeft Ernst mij niet geliked? Ernst? Krijgt Ernst mijn foto wel te zien? Ik heb geen mens. Hé, dat kan niet. Misschien is er iets mis met Tinder. Dit is Nick. Nee, ik geef een nee. Tim, 26 jaar. Ziet eruit als een veroordeelde gabber. Tim ziet eruit als Prison Break. Ik ga gewoon naar mezelf sturen zo. Het is Nick. Ik heb Olu. Wow! Nou, Olu is 30 jaar. En nee, hij is 349 kilometer van me vandaan. Yo, maar hij komt je wel vermoorden, denk ik, als je hem niet liked. Jullie zien hem niet, maar hij is King Kong. Victor is 30 jaar. Nee, ook niet. Engineer at Google. Je kunt hem misschien wel gewoon je CPM omhoog laten krikken. Ik doe niet aan die shit. Hoezo niet? Ik doe niet aan geld verdienen. Wat is dit nou? Ik wil echte liefde.
You serious? Ik ken hem. Je bent ook mijn vriend, dit moet even weg. Dat kan echt niet, gewoon. Nee, weg. Misschien heeft hij jou ook gewoon voor de grap gewoon ook geliked. Dat nee, kan, nee, dat is nee, toch nee, grappig? Nee. Oké, okay. Nee, nee! Maar je hoeft niet te schreeuwen! Je moet me niet schreeuwen. Jawel. Nou, oh, it's a mess. Hij heeft je gewoon... Nee. As eraf, kom nee. op. Nee? Nee. Arle. Wacht. Nee, nee. Jared. Wie van de twee is het? Oh ja, dat weet ik. Ja, leuk. 21. Ja. Kijk, wat een lieve jongen. Ik zeg ja. Ja? Ja. Yes! Geen match. Jawel, jawel. Oh. Ik ben aangereden. Ik nam een gratis koffie mee. Toen wilde ik oversteken over de snelweg. Dat was een fantastisch mooi gesprek met Kevin aangeknoopt. Nou, dit kan toch niet. Elke man wil natuurlijk gewoon een vrouw die grappig is. Kevin heeft gereageerd! Oh ja! Yeah. Hey. Wat ik dus niet leuk vind is als we Kevin gaan fucken. Dat ik tuurlijk als ga ik Kevin niet. Nee, nee, nee. Dat nee. is precies. Nee. Hij lacht zo hard dat hij ervan moet huilen. Je kan niet zeggen dat dit niet grappig was. Nee, dit was echt grappig. Je kan ook het beest zijn als je wil. Ja! Nu vind ik het wel gek worden. Haha, als jij dat wilt, meid. En wat houdt dat in? Wat houdt dat wat in? Ben een beetje gelukkig? Heel. Ja? Ja, echt. Ja? De deur wel. Kevin is er. Yes! Dames en heren. Kevin welkom, is er. Kevin. Het gesprek heeft een hele andere wending. Hij maar, zegt nee. Wat vind je daarvan? Nee, doe jij dat maar. Een afwijzing zonder dat je erom had gevraagd. Anna, lul niet zo dom. Yo, hij wordt echt boos, man. Kevin, doe normaal, man. Je kan niet zo zijn, Kevin. Dit is wel heel erg jezelf laten kennen. Yo, what the fuck? Hij heeft je gewoon gedelete. Ja. Hij is gewoon helemaal klaar met hij je. Hij is helemaal klaar. Herman, yo, ja. wat is dit nou weer voor foto? Maar. Ja, ik heb weer een match. Ja. Maar wat zeg je tegen Herman? Ik vind het een hele artistieke foto. Hartstikke pika, broer. Ik ben even aan het doorvertalen voor mijn doelgroep. Ja, dat is goed. Ja, dus nu snappen ze het. Oké, okay, top. Gian. Match. Match. Geen match. Tragedie. Ja, op... Wie is dit? Ja, ik weet niet of je door hebt, maar ik ben heel stiekem iedereen aan het liken. Maar mannen met zwart-wit foto's heb je een match mee. Denk... Kijk, weer zwart-wit. Ik hoop dat iedere vrouw heel veel matches heeft. Oké. Okay. Hello, I am in Amsterdam and I didn't see any beautiful girl like you. Do you think I'm lucky to meet you? Hello, very nice. You too. Hamza, let's go man. Oké, okay, Hamza, ik bedoel, van hem kun je gewoon een grammetje kopen of zo, of twee. Ik kan je heerlijk lekker gewoon op de kast jagen. Gewoon zeggen, Hanna houdt niet van jullie. Hanna? Hanna, Hanna houdt niet van jullie. Mensen willen praten. What's that? Alessandro? Gebeld wordt door Masha. Hallo! Hey! Hey! Ha! Hoe is het met je? Ach, hè? Wie spreek ik? Mannetje van de radio, a.k.a. Pranker, a.k.a. Tinder, a.k.a. Je gaat er mee vandoor. Yo! Yo! Oh! Kelvin is aan tinderen. Oh shit. Allemaal mannen voor de deur, die willen op date en zo. Ja, dat snap ik. Love you, Masha. Wie van deze lieve mannen... Ik ga het op gevoel doen. Zeg het. Alessandro. Ja toch? Hij spreekt geen Nederlands. Hij spreekt geen Nederlands. Hij is wel grappig. Hij is wel grappig. Mijn doel is vandaag, maar jij moet er even akkoord op geven, om in ieder geval één van deze mannen ten huwelijk te vragen. Oh, maar dat mag je gewoon doen. Ja, maar niet meteen. Wat zeg je tegen een man die een gifje stuurt? Stuur dan een gifje terug. Ja, let's go. We oh, kunnen een gifje terug. Oh, hè? Die wil ik graag. Die dikke man. Ja. Want hij zegt, show me your smile. Hamza vind je grappig. Lekker grappig. Lekker. Om de boel een beetje ongemakkelijk te maken. Ik moet helemaal zweet terug van. Ik ken niet meer. Zeg het eens, Anna. Zeg het eens, Anna. Ik dacht dat hij geen Nederlands sprak. Jawel, hij zegt dan, hoi, hoe is het? Oh. Wat ben je aan het uitspoken? Ik eet een kapsalon. Ik eet nu kapsalon, jij? Sam. Hoi, Sam. Hoi, Sam. Hoe is het? Lekker. God. Nee, stoppen nu. Nee. Hoezo? Jij, nee. Jij hebt net gezegd dat je dit wou nee, doen. Nee, want het is niet grappig. Mag ik? Mag ik alsjeblieft een verzenddeur? Ja, oké. Okay. Je bent echt veel leuker dan op Tinder. Ik wil helemaal niet op die shit eigenlijk. Waarom heb je dan oké okay gezegd? Ja, ja, ik wist het niet. Letterlijk, de reactie van jou toen ik zei... Zei ik ben dat game. Ik. Je zei dat zo, ik ben game. Dat is. Grappenmaker. Ah, dat vind ik lief, Sam. Gaan we hem ten huwelijk vragen? Ja, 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 ja. Ja? Ja, Sam wordt het. Ja? Ja. Mam is chef! Winning. Oké, okay, let's go. We hebben een doel van vandaag. Ja. Namelijk, we gaan Sam officieel ten huwelijk vragen. Hoe proposen op een nette manier? Sam, ik wil je gewoon eigenlijk iets vragen. En ik weet niet hoe ik het moet vragen. Dus ik vraag het gewoon zo. Ik heb wel die dubbele punt dollar gezet. Sorry. Wat is dubbele punt dollar? Weet je niet wat dubbele punt dollar is? Dat... Je hebt toch al op MSN gezeten ooit? Zouden er mensen zijn die dus zo romantisch zijn die dan denken, weet je wat, ik zou wel ja zeggen. Wat zeg je allemaal? Waar heb je het ik over? Ik weet in mijn hoofd heel goed wat ik bedoel, maar okay. Dat bedoel ik, soms ben ik ongemakkelijk en dan komt het er niet uit. Nee, zoals dat, nu. Gek, dat is niet erg. Stop ermee. Out of the bleu. Cordon bleu. Ik zou zeggen, wil jij
Ben wel op huwelijksreis. Waar gaat onze huwelijksreis naartoe? Oh, goeie. I got the jungle. En nu neem ik Afrika terug in de jungle. We leven duur in de Benelux. Ja, wil je gaan trouwen? Mijn oerkreet was dat. Het heeft gewerkt. Maar nu heeft hij eigenlijk mij ten huwelijk gevraagd. Juist. Ja, lekker. Je mag me niet slaan. Nooit. Oké, hij heeft gereageerd. Maar hij heeft pagina's gereageerd. Het is niet eens een woord, het is een brief. Het is een hele lange brief. Ik denk dat de locatie niet zoveel moet uitmaken. Als het maar een fijn temperatuurtje is, ergens aan het strand met de zon in je gezicht. En met iemand waarvan je houdt. Nou, ik denk dat ik mijn match in jou heb gevonden. Ja, toch? Sam. Wat een lieve jongen. Ontzettend lief, je kan koken. Ik zou hem doen. Gay. Ik doe het. Yes. Ja. Wil je trouwen? Ja, maar dan kom ik nu naar je toe. Wow, jij bent wel state of the point, man. Ja, I like that. Zullen we beginnen met een afspraak om een borrel te drinken? Oh. Hey. Nee, liever niet. Zeg dan. Jij ja, drankje doen. Hey. Yes! Snel. Hey! Mensen. Nee. Bedankt dat je vandaag bij mij op binnen wou. Het was één grote teug. Wil je nou weten hoe het is als ik Anna dit op haar hoofd smeer? Dan kan je dat zien. Dat kan je zien op mijn kanaal. Anna Nouchin. Zullen we op camera mijn Tinder profiel meteen wissen? Nee, want nee, daar kan niet. Screenshot van maken in het geval nee. Dat... Jawel. Anna, dankjewel. Alsjeblieft. En ik zie je de volgende keer weer. Doei. Doei.